dus het is tijd om de nieuwe jeugdhoogheden, of de jeugdhoogheid te introduceren. Convocatie 18 november 2023. De Wiezenraad van Vastelandsvereniging de Sjoutvotte heeft besloten uit te roepen. Jong heer en jong dame van jeugdig huin en fruit, hertogin en hertog van de kenner van Spaans Nerbek, ridder en barones van Spelend Klein Europa, hoogheden van de Scholen van Zuid en de Kloes, en als jeugprins en jeugprinses 2023-2024 van het Sjoutvotte Rijk. Jace de eerste en Yara de eerste. Proficiat, een verder gaan installeren en geen de proclamatie mag goed spreken, gaan we eerst eventjes ook de grote raad naar boven vragen. Dus dan scheer ook even de bibelcommissaris, dan kennen we het ceremoniële deel doen. En uiteraard ook Giovanni. Je ziet er nog een beetje kaal uit, fantastisch pak. Dit is ook een nieuw trouwens. De bovenhoeks die hebben we nog nooit gehad, de schoenmaal. En ook een fantastisch pakje van deze Yara. Maar daar hoort natuurlijk nog een bij. En ik heb gehoord dat Jannik alles klaar heeft gelang achter. Dus ik wil graag beginnen met het aankleden van de jeugdprins en jeugdprinses. En dat doen we door te beginnen met de cape. Dus als eerst de twee capes even wilt aandragen, dan kent Lex de cape hangen. En prinsessen. Ketting, ik moet er even naar willen. Prinsen en prinsessen. Ketting. Nee, ze krijgen allemaal een eigen ketting. Sjoutvotte. Sjoutvotte.
geschoten. Ik heb er al geschoten. De prinsenmedaille is ze vergeten. En prinsessenmedaille. Ja. Ja. Moderne tijd. Ja. Hier, daar zijn ze. Goed zo. En dan natuurlijk de potje. En als allerlaatste natuurlijk de scepter. Ze zijn helemaal aangekleed. Feliciteit. Prinses Yara de eerste en jeugprins Jace de eerste. Uiteraard moeten ze nog de proclamatie voorlezen. Ja, daar gaan ze weer. Die pakken ze daar gewoon niet te verkeerde. Ze hebben geen bezweurs gedaan, want ze kennen elkaar al van heel kleins af aan. Dus ze hebben ook nog een gecombineerde liefspreuk. Ja, je weet wie het werkt, hè? Toch? Heb je geoefend? Ja, ze hebben geoefend. Ik zou zeggen, laat ik een schone liefspreuk horen. Lees het schoon voor en doe het best. Via jeugprins Jace de eerste en jeugprinses Yara de eerste zullen regeren over de jeugd van het Sjoutvotte met onze liefspreuk. kickboksen vind ik gaaf, maar nu erop echt de vaste loven naast. Met de verven van open op een kop gaan echt deze vaste lovens voorop. Lang zien we toch wel even en nu maken we herinneringen voor het leven. Sjoutvotte. Ja, fantastisch gedaan, dankjewel. Geef ze weer applaus. Goed, dan gaan we nu langzaam over naar het seniorendeel. Maar voordat we dat doen, wil ik ook nog eventjes de grote mannen even voorstellen. En daarna gaan we over naar de gouden dans van de senioren, dus die kunnen zich al langzaam klaarmaken. Ik wil ze even voorstellen. Als eerste hebben we natuurlijk Sjoutvotte, de eerste, onze nog prins. Met zijn liefspreuk. Ja. Kom hier nou, die is die vast. Dit is ook weer een zeuntje, hè, echt. Die, dankjewel hè. Nu krijg je me sowieso normaal goed spreken. Nog over. Voor u ben ik misschien een vrijwel in de boer, maar mag ik waarschijnlijk. Voor u ben ik misschien een vrijwel in de boer, maar dat maakt nog gar niet zo goed. Normaal druk in de weer met muziek en gewichten, maar nu ga ik nog kans op de vastelovend richten. Samen maken we voor spas en plezier en door deze vastelovend vergeet gewicht niet meer. Sjoutvotte, Allah. Geweldig man. En voor minimaal A6 echt fantastisch gedaan. En dan hebben we, want het is een hele rit, dan hebben we van de Raad van 11 Jannik verwerkt. Jannik.
Station on Tour. Het is net Tita Tovenaar, overal popt erop. Goed, dan hebben we Juni Bagge. Dat wordt kort. Dan hebben we Jaap Dinne. Jean-Pierre Demand. Michael Jansen. Ollie Visser. De man met de buikgriep. Dat wordt het. Hoi, Hoebe. Was nu? Hoort van 11 let. En dan hebben we Erwin Hoofs, overnieuw in de Raad van 11. Ook en-prinses. En dan hebben we leden van dienst, hebben we Guido Smeets. Daar is hij toch een gast geworden door. Ja, dus die stond hier weer daarachter, hij gaat de bar. Dan hebben we Thijs Hartensveld. En dan hebben we Guillaume, ik woon bij de opening Klaasens. Dat moet nog geïnstalleerd worden. En dan hebben we nog bestuursleden. Helaas is John Reiners wegens familieomstandigheden er niet. John Reiners is onze secretaris. Dan hebben we Cor Roebe, onze centenmeester. Maar ook pakken de rest. Dan hebben we Peter Charpentier, algemeen bestuurslid. En we hebben Ted Smeets. Zit ook alweer erachter. Dat is wel een dronken natuurlijk. En dan hebben we onze voorzitter Lex van Gouwen. En last but not least, onze president Dave van Brugge. Goed, daar horen we het. We zijn klaar met voorstellen. Dan wil ik gerne de Butenmars als afmars voor de vereniging. En de dansfabriekers, die ken ik ook eens zo.